Erik Gozes, als we naar jouw tijdlijn kijken, wat is dan voor jou het 5 voor 12 moment? Ja, dit jaar gaat dat sowieso het overlijden van mijn van ons moeder zijn. Mijn moeder is 93 geworden. Dat is een zeer dankbare leeftijd. En toch, je hebt zoiets van, het is goed, we hadden zeer warm contact met 5 kinderen. En belden alle dagen, 3 keer per week dat we elkaar zagen, of 2 keer per week zeker. En dan denk je, 93, het is goed. Het afscheid was ook zeer aandoenlijk en mooi. Het is letterlijk gebeurd dat ik... ik was Bridge Over Troubled Water aan het zingen. Ik had haar hand vast. En ze dirigeerde nog mee met het ander. En dan... Ja, dan is ze vertrokken. Dus dat is op zich zeer mooi en dankbaar. En dan dacht ik van, oké, is goed. Maar ik heb daarna toch wel een klop van gekregen. In de zin van, dat is toch een string die doorgeknipt wordt. Ook het woord verweest achterblijven. Ja, dat klopt wel. Jouw papa is er ook al niet meer. Nee, mijn vader leeft ook niet. Hij is 7 jaar geleden gestorven. Ja, dat doet toch iets met een mens. Ja, ook zo de typische dingen, de vergankelijkheid, geschuift op. Want je zegt altijd de generatie. Nu kan ik niet meer zeggen, de volgende generatie zijn wij. Mm. Waarom vond ik het ook zo aandoenlijk is... zij is opgevangen in de MIC. Dat is een soort palliatieve zorg. Ik had daar altijd zoiets van, ja, dat is raar en vies en eigenlijk zo... Maar ik ging daar keigraag naartoe. Ik had dat nooit gedacht. Dus ja, dat is toch voor mij het meest aangrijpende gebeurtenis, denk ik dan. Hoe ga je daarmee om in je gezin dan? Zo'n moment. Oh, heel tof. Mijn kinderen hebben een hangerke met de S van mijn moeder. Maar ja, een maand ervoor is... de mama van Bieke ook gestorven. Dus dat was echt op een goede maand. De twee oma's die gestorven waren. En wij zijn er eigenlijk heel open over. Van hoe en wat. En daar is geen taboe rond. Dus dat is leuk. En die hebben die ook alle twee zeer graag gezien. Dat is eigenlijk allemaal mooi, hè. Dus je kunt het eigenlijk niet beter hebben. Maar het doet toch iets met een mens.